Hey allemaal. Ja, normaal zou je nu kijken naar de Cultuurprijs en dan zou dit ongeveer de opening zijn. Ja, mooi hè. Ja, dat kan helaas niet in verband met de coronaregels die we nu allemaal naleven. En we maken er natuurlijk allemaal het beste van. En zo ook onze gasten, de mensen die eigenlijk vandaag in de Schouwburg op het podium hadden gestaan voor jou. En ook zij hebben een kleine boodschap voor je. Ja, geen Cultuurprijs, maar dan anders. Maar echt een big shout-out naar alle artiesten, deelnemers die zouden meedoen. Maar ook naar alle andere cultuurenthousiastelingen in Venray. Want we hebben toch echt zoveel mooie pareltjes in Venray. De gemeente Venray moet ik zeggen, want in de dorpen is ook van alles te zien en te horen. Het zien, vreemde dag, volgen nul en geklaar. Maar ik wens zo deze dag toch iets werends. Dromen noord en tiet hermineren. Beste kijkers, namens en vanuit het Venrays Museum wil ik u fijne feestdagen en een mooi, maar vooral gezond 2021 wensen. Mogen op de agenda van 2021 een hoop culturele activiteiten staan. Groetjes namens Stef van het Venrays Museum. Jammer genoeg dit jaar ook geen Cultuurprijs, maar dan anders. Maar volgend jaar dan gaan we met z'n allen de cultuur weer oppakken. En dan zal ik ook achter de schermen zorgen dat de Cultuurprijs volgend jaar weer helemaal goed gaat verlopen. Dit jaar geen uitreiking van de Cultuurprijs, althans niet zoals we het gewend waren. In dit jaar waarin alles een beetje anders is dan anders. Hey, ik ben Mees Riegeman van de Mees Visual Sound Lab. Hey, tof dat jullie kijken naar deze Cultuurprijs video. We doen het eventjes zo, lekker digitaal. 2020, wat een jaar hebben we achter de rug. Alles kwam stil te liggen. Iedereen heeft ermee te maken gehad met die coronacrisis. Maar cultuurminnend Venray heeft echt moeten inleveren. Wat hebben we ze gemist? De harmonie, de fanfares, de dansgroepen, de Schouwburg, de prachtige tentoonstelling in het Odapark. Noem maar alles op wat Venray te bieden heeft. Lieve mensen, wat jammer dat door de huidige omstandigheden de Cultuurprijsuitreiking Venray niet kan plaatsvinden. Toch wens ik iedereen heel fijne feestdagen en een gezond 2021 waarin we de weg naar normaliteit spoedig terug zullen vinden. Muziek is voor mij een van de mooiste vormen van cultuur. Om te luisteren, maar vooral om samen muziek te maken. Muziek is goed voor je en muziek verbindt. Wist je dat er in de gemeente Venray in bijna alle kerkdorpen 1 of meerdere muziekgezelschappen actief is? En hele goede muziekdocenten? Zoek ze in 2021 eens op. Nou, daar zitten we dan, hè, onder de kerstboom. Ik doe het in het Roois dialect. Ook een stuk cultuur natuurlijk, voor ons allemaal. Het was geen leuk jaar en het vervelendste vonden we dat we gewoon de deur gesloten moesten halen voor jullie. 2020 is een jaar die we wat mij betreft snel mogen vergeten. En let op wat er gaat gebeuren, want in 2021 verwacht ik eigenlijk een culturele explosie. Iedereen komt weer naar buiten als we dat vaccin dadelijk hebben. Daar droom ik van. De fanfares door de straat, de dansgroepen overal op de straat, mooie festivals, het Odapark weer druk bezocht voor prachtige tentoonstellingen. We kunnen het zo gek niet bedenken, maar het gaat gebeuren. Weer echt cultuur op niveau, van ons en voor ons. Daar zien we met z'n allen naar uit. Ik denk dat jullie die droom helemaal met mij delen. Dus laten we er een prachtig nieuw jaar van maken. Ik wens jullie alle goeds, een goede gezondheid en een fantastisch nieuw jaar.
Dus dan zie ik jou volgend jaar op de afterparty. Doen we samen een dansje. Voor nu wens ik jullie allemaal een supergoed 2021. Alles goed toegewenst voor het nieuwe jaar en dat de cultuur in Venray en vooral ook de verbindende horeca maar weer snel mag floreren, zodra het weer mag. Daarin zal ik natuurlijk proberen mijn steentje aan bij te dragen, maar bedenk dat jij daar ook een belangrijk deel van uitmaakt. Cultuur ben ik, ben jij, zijn wij allemaal. Ik wens jullie namens mijn koren, Mix, Sing en de singeltjes een fijne kerst toe. En natuurlijk een heel goed 2021. Zorg goed voor elkaar, let een beetje op elkaar, ben lief en natuurlijk blijf gezond. Het kindje Jezus werd geboren op een onvermoede plek. En dat wens ik ons allen toe. Dat nu alles anders is, er toch ook nieuwe inspiratie en nieuwe dingen mogen opstaan. En dat wens ik u toe voor 2021. Door het corona zullen mensen belangrijke keuzes moeten maken. Pas er wel voor op dat de keuzes welke de mensen maken ons niet verder uit elkaar zullen drijven. En behoud het respect voor elkaar. Venray, ik hou van jullie. Maar ja, ik wens jullie allemaal een hartstikke goed jaar toe. 2021. We gaan er wat moois van maken. Het wordt een hartverwarmend jaar. Super gezellig. Vooral heel muzikaal. En we zien ons allemaal. Fijne feestdagen en een trommelig nieuwjaar. Answer is easy. Ja, hopelijk mogen we elkaar weer lekker veel knuffels geven in 2021. Daar gaan we voor. Hey, please shine people. We alright. Namens Jansen Dansen en Sporten wens ik iedereen voor 2021 veel geluk, gezondheid, maar ook plezier toe. Want hoe belangrijk is het dat je je passie kan uitoefenen en kan laten zien. Bijvoorbeeld in de Schouwburg van Venray. En we hopen dat we in 2021, nee sterker nog, we weten zeker dat we in 2021 de deuren weer open mogen gooien voor jullie. Want het werd vanzelf weer lente. Dan mogen de lammetjes weer naar buiten. De vogeltjes leggen een ei. De bloemetjes gaan weer bloeien. En dan komen jullie allemaal weer lekker naar de Schouwburg. Doei! Was het 2020, alles hier is fout. Was het 2020, ook een coronatje is stout. Nou is je 2020, dat is uit. 2021 komt de dokter met die spuit. Dan is je even oud en dan alles is oké. 2021 zeggen allemaal olie. Hallo, ja goed zo! Hou je goed, blijf gezond en heel erg graag tot volgend jaar. Al gun het leven met de kerst, even niet zoals gepland. Alles komt goed, nou of op een later moment. Met de 4 dagen nee over de deur, krijgen we misschien straks weer wat meer kleur. De vastelovend zit nog in wie zek, en God weet, misschien vliegen we elkaar dan weer weg om de nek. Dan van mij op afstand een grote knuffel en een lach op de snuit. En ik zie degene die er straks nog een keer live over doet. Wat